Weer D66. Ja, Dombouws 66. Ja, ze doen het weer. Want is het niet de kakelende? Dan is het wel jongetje Jette. En altijd maar weer dat geblunder. En nou is het weer wind. Ja, we kennen hem nog niet goed. Ja, we weten van Almere burgemeester, rechtsbescherming. Hij, minister. En die komt nu met het geweldige voorstel. Die zegt nu van, ja, we moeten er maar aan wennen. Dat mensen die levenslang hebben, die komen gewoon eerder vrij. Ja, dat hoort. In een, zoals hij dat dan noemt, een geciviliseerde samenleving. Hé, maar luister even goed, Weerwind. Hoe geciviliseerd is het? Dat als jij, zoals de moordenaar van Pim Fortuyn, je gaat van huis met een pistool, je gaat naar Hilversum en je schiet gewoon Pim Fortuyn door zijn kop. Dat is het. Hoe geciviliseerd is dat dan? Hè? Als je dat doet en als je dat besluit om dat te gaan doen, dan doe je niet meer mee aan de samenleving. Schrijf je dat even mee, Weerwind? Dan doe je niet meer mee, dan ga je weg. En dan ga je lekker in een celletje zitten de rest van je leven. En de hartelijke groeten. Dat is het, ja. Want stel je nou voor dat die moordenaars, of die moordenaar van Peter R. de Vries, hè, die geeft je levenslang en die laat je na een jaartje of 20, laat je die weer los. Dan is dat toch niet te verdragen voor de nabestaanden. Want daar wordt er maar nooit aan gedacht. De nabestaanden, ook aan de nabestaanden van Pim Fortuyn. Want die gozer die loopt alweer vrij rond. Dat is toch niet te verdragen? Het gaat altijd maar in Nederland over de dader. Oh, we moeten zo voorzichtig zijn met die dader. En die dader die moet dan maar weer vrijkomen. Hoe zit het met die nabestaanden? Hé, die hebben gewoon straf voor het leven. Ja, en die kunnen geen kant meer op. En die moeten dat maar allemaal goed vinden. Wat een onzin is dit nou toch weer, vrienden. Ja, en dan kan je wel zeggen, ja, allemaal weer rechtsgelul, Harry. En onderbuik en de phones en mensen maar lang opsluiten. Nee. Als het jou gebeurt, dan wil ik je horen. Ja, hetzelfde. En dan zeg je dan ook van, oh, maar dat is goed, laat me los. Oh, heb je mijn kind verkracht en vermoord? Ah, laat me gaan. Nee, dat zeg je niet. Nee. Dus vrienden, waar komt het op neer? We moeten ze kwijt. Die Dombouws D66.